Volkswagen heeft nog eens een keertje de neiging om de kat uit de boom te kijken. Dat zag je destijds met de Tiguan die op de markt kwam, ja, toen de Aziaten het segment lang en breed op de kaart hadden gezet. De Passat CC was net zo'n verhaal, want ja, de Mercedes CLS was er al lang, was al een facelift toe en toen kwam die auto. Maar als ze het doen, doen ze het goed. De Passat CC werd een CC, werd net wat chiquer nog en nu, bij de nieuwe generatie, is ook dat CC vervallen en heeft plaats gemaakt voor iets veel mooiers en chiquers. Dit is de Volkswagen Arteon. En dan denk je misschien dat Arteon het brave broertje was van de joyridende godenzoon Phaeton. Maar dan heb je het mis, want Arteon heeft niks met Griekse mythologie te maken. Art is gewoon het Engels woord voor kunst en Aeon, dat vinden ze in China chic klinken. Maar ja goed, chique naam of niet, onderhuids is natuurlijk grotendeels een Passat. Hij staat op het MQB-platform, maar dan wel wat langer gemaakt. De wielbasis is 5 centimeter groter, totaal is hij 10 centimeter langer. Hij is bijna 4 centimeter breder en 3 centimeter lager. En dat geeft hem toch een heel eigen, heel ja, enorm uiterlijk eigenlijk. Let ook op die neus. Dit moet het begin worden van een compleet nieuwe designtaal van Volkswagen. En als je het autonieuws een beetje volgt, dan weet je, 2,5 jaar geleden stond deze auto bijna zo op de beurs van Genève. Toen heette hij Sport Coupé Concept GTE en ja, dat is bijna ongewijzigd deze auto. Ja, design en lifestyle of niet, Volkswagen zegt dat ze onverminderd hebben gelet op praktisch gebruiksgemak en interieurruimte. Nou, dat zullen we nog wel eens zien. Ja, en dan krijg je die 5 centimeter wielbasis terug. Moet je kijken wat een beenruimte ik heb. Zo komt de MQB motor dwars, dus je hebt heel veel interieurruimte. Dat is heel goed gedaan. Alleen ja, die hele mooie schuine daklijn, ja, die betaal je wel met je hoofdruimte. Ik ben 1,90, ik kan net zitten, maar het houdt niet heel veel over. Maar dit is echt heel goed. Ja, dat mag dan een vierdeurs coupé lijken. Het is eigenlijk een hatchback, ja, net als de Audi A5 Sportback in feite. En je hebt hier 563 liter kofferruimte en dat is heel behoorlijk. Voorin is het onderscheidend vermogen met de Passat dan weer wat minder dan je zou mogen verwachten. Het lijkt wel heel erg veel in grote lijnen op dat van de Passat of andere Volkswagens. Het goede daaraan is dat je uitstekende materialen, prachtige afwerking, erg ergonomisch, maar het is niet zo onderscheidend als die Arteon van buiten is. Hier voor me heb ik die klokkenwinkel, die digitale klokkenwinkel. Vind ik nog steeds prachtig hoor. Je stelt het in zoals je zelf wilt hebben, nu met de navigatie mooi in het midden. Voor de navigatie zelf hebben we hier een prachtig scherm, goed afgewerkt, mooi ingebouwd allemaal. Middenconsole met die pook, die knopjes, we kennen het allemaal wel uit andere Volkswagens. Niet heel erg onderscheidend, maar wel goed allemaal. De Arteon staat natuurlijk hoog op de ladder bij Volkswagen en krijgt daarom ook een aantal veiligheidssystemen die voor het eerst verkrijgbaar zijn op een Volkswagen, geavanceerde veiligheidssystemen. Het interessante daarvan is het intelligente adaptieve cruise control. Dat wil zeggen, behalve wat we kennen van adaptieve, kijkt hij ook vooruit aan de hand van andere dingen zoals navigatie en ook GPS. Dat wil zeggen bijvoorbeeld als hij weet van er komt zo meteen een bocht aan. Je rijdt op de maximum snelheid, dat heb je ingesteld. Dan gaat hij op dat moment ook, als hij denkt van die bocht is iets te scherp om op de max te rijden, dan gaat hij zelf de snelheid terugbrengen. Maar ook bijvoorbeeld de navigatie, als je een ingesteld heb, ik ga zo meteen rechtsaf, ik had het net, ik was vergeten, ik had het niet op te letten op de navigatie. En ineens gaat hij in het dorp zomaar ineens remmen, wat doet hij nou? Maar ja, hij denkt, ik wil hier rechtsaf, ik moest ook rechtsaf. Nou, dat doet hij dus heel mooi. En mocht hij nou plotseling op de snelweg onwel worden achter het stuur, ja, ik ben ook niet de jongste meer natuurlijk, dan ziet hij dat en dan zet hij het alarmlicht aan en stuurt hij keurig de auto naar de vluchtstrook toe. Ik zei het net al, MQB-platform en dat betekent ja, weinig verrassend. Gewoon voelt vertrouwd aan, is weinig spannend, maar wel erg goed. Hij is wel iets aangescherpt qua onderstel ten opzichte van een Passat bijvoorbeeld. En dat voel je wel. Wat je natuurlijk ook ontzettend voelt is dat deze auto staat op de grootst mogelijke wielen die verkrijgbaar zijn onder de Arteon.
En die zijn 20 inch en dat is wel erg hard. Ze zeggen bij Volkswagen dat ze dat hebben aangepast in de demping. Ja, dat zal wel. Maar ja, van beton kun je geen kussen maken natuurlijk. En dat voel je ook hier wel. Ik zou lekker die wat minder grote wielen pakken. 18, 19, 17 is zelfs leverbaar. De eenvoudige versies. Over deze specifieke motorisering zal ik ook kort zijn. Dit is de allerdikste 280 pk uit een 2 liter viercilinder. Hoor je wel trouwens, ik vind hem vrij rumoerig. Maar goed, dat is de allersterkste. Gaat in Nederland amper verkocht worden. De motor die het wel gaat doen in Nederland, dat is de 150 pk 1.5. Een vrij nieuwe motor van Volkswagen die ook cilinderuitschakeling heeft. Die kon ik alleen vandaag nog niet rijden. En dat brengt me bij het leveringsschema van de motoren in deze auto. Er worden 6 motoren leverbaar. 3 benzine, 3 diesel. Variërend van 150 tot deze van 280 pk. De sterkste benzine en de sterkste diesel krijgen allebei standaard 4Motion vierwielaandrijving en 7-traps DSG. En de middelste diesel, daar is die 4Motion optioneel. De Arteon komt midden juli naar ons land en dat begint met de 2 sterkste versies en met de 150 pk instapper.